Dallinga. Manager van Strawelde, oh nee? Nee. Bassist van Strawelde. Het praat je dat Strawelde hier de Waterrock stiert. Ja. Klopt het dat? Nou ja, 1/4 sowieso. Maar De rest is pleiters, hè? in de Fries Dagblad zie je van dat je het spelen zo'n. Ja, maar dat is Foppe. Foppe is abonnee van het Fries Dagblad, omdat hij, nou, ik op Stijns is, nou, gewoon zijn ding doet. En Paul is Foppe is K3. Ja. Ben een feestje in Almere. En Jager Matten, ja, waar de fuck is Jager Matten? Ja, waarder, ja. Nou, Ja, je te weten, maar ik ben er. nou, dat is best. Ja, die manager is ik nergens te bekennen. Nee, we zien. Nee, nou. Zeker man. Oh, Jacob Haaksman, wil ik nog wat zeggen? Speelt Strawelde hier, hoor. Ja, dit is een eigenaardig geval dat samen in het Fries Dagblad ziet. Dat is voor mij nog komen. Eigenlijk een dikke blunder. Ja, dat is allemaal blunder. Mooi. Ik kan het opheffen, want ik... Ja, nou, ik ben. Die kan er Ik ben geen abonnee, hoe zie ik me op zijn. Nou, Nou, zo. ik zou zeggen, de groeten. Onhoor keer maar.